Noordwijk is de promovendus in de topklasse en docht het verrassend goed met een 5e plak. Een stuk heker dan Harkemasse Boys. Maar op slag van reis dan toch de kans voor Oebele Skokker. En die passeert de keeper, maar net de doellijnen. En zo blijft het iets koft 0-0. En dan begint de twijfels alweer een beetje te slaan, want het scoren is een dreigpunt bij de boys. Hier de redding van Jacob de Vries. En Boetenbeeld had hij een hele snelle spelhervatting. Een 4e uittrap op Oebele Skokker. En Skokker die docht het nou wel heel goed. En hij zet de boys in de 69e minuut op 1-0. Extra mooi van Skokker, want hij viert een jubileum. Het is zijn 150ste wedstrijd voor Harkemasse Boys. En hij viert tot met deze treffer. Ik hulde aan Jacob de Vries, de keeper. In de 81ste minuut, de keeper doekt onder de bal terug en daar staat invaller Erik Eleveld voor 2-0. De boys pakken eindelijk weer eens 3 punten.